U vindt het leuk, mevrouw? Leuke liederen? Hoe groot zijt gij? Als dan Sanayong is signing in en zoals u hier hebt gehoord, dat u dit naar Florida. En Florida, je zal jezelf afvragen van wie is die Florida? En kom potasteren. You know besabi no, dat kaku place doro no, de udoro ina dansi da weet ding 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 daigashide. En die is die Florida. En we gaan in gesprek met de heer Florida om te vragen, ja, about wat poku business Florida mina sabi kan de iwango ina ukudra pepe ason depchin so. Ay, jullie kunnen zeggen drapen dak? Oké, 100. Misschien kan je hier lekker rustig kunnen in een hoek. In de voetspan de mafie drapen uluku als systeem. Florida en Suriname. De heer Florida, als zo'n faya, ik weet niet, het is fel voor mij, maar hoe voelt het aan om in Suriname te zijn? Heerlijk, net als altijd. Heerlijk, overheerlijk. Ja, Yes. overheerlijk. Ja. En ik wil iedereen groeten, want ik alles maar odi. Even kijken. Alla des mijn Sranan, alla des mijn Holland, alla de kijkers voor Culturu TV. Mi want tak de pchif mi odi en het bijzonder Lux, Shamaya, Rocheno, Bedrijf, Revelinho, Quino, Miami. Nou, nog hier te huis. Ja, nou toch wel, ja, toch wel. Maar is het zo? Is het zo? Het is een beetje privé hoor. Is het zo dat Pokuma chapchi altijd? Nou, toch mi weinig eten, want heeft mi luku de traumatief mi dan dat heb sa 20. Ja. Isabi toch, mi ab 60. Isabi toch, mi doen het rustig eten. Ja, een beetje rustig. Ja. Dus. Oké, Florida, u bent in Suriname. Mogen we je echte naam weten? Ik ben Gilbert Hamel, meer bekend als Florida. Mijn vader is Hamel, mijn moeder is Plet. Plet. Yes, geboren Plet. Juist. Erkend mijn zak. Mijn zak. En u bent nu in Suriname. Misschien kunt u een beetje meer naar de linkerzijde. Ja, juist. Want dat is zo'n faya. Juist, zuiver. En u bent in Suriname. En u bent hier in Suriname. Bent u hier voor een project of gewoon u kon voeteka awaran voor mama Sranan? Nou, ik kon ik awaran even. Ja, om de zoveel tijd moet je een beetje weggaan hè, naar Suriname. Dus ik ben 4 kon even, dus dan ja. Ik ben kisa ook als ik kon even, dus dan met de goedkeuring van mijn kids. En dan kon ik even komen, ja. Juist. En toen u hier bent geland, Isabi, verwelkoming bende? Verwelkoming, dan nou als je hier, lekker warm man, lekker warm, altijd. Ja. Maar van die Pokumang? Ja, ook ja. Mi play poku vanaf de eerste day die kon dan play poku na serious band, kasiko band. Na mi play want to lezen na Jeff Pokorni de Generals. Big up de man dat ook toe Isabi toch. Dus ja. Ja, het is altijd lekker om hier te zijn en ja, en een beetje muziek te spelen, want ja, mijn saxofoon gaat ook altijd mee, dus ja. Dus net als mijn camera hoor. Ja, dus dat. Oké, maar laten we even teruggaan. Florida, voor welke bands heb je allemaal gespeeld? Nou, de bekende bands heb ik toch wel gespeeld. Ik speelde vroeger scratchy. Ik was begonnen met drums. Maar ik had een Matti, de drummer van Country. Ja. Die speelde ook drums. Dus we gingen altijd samen oefenen. En dan gingen we even... Ja, daar kon ik ook scratchy spelen. Dan gingen we een beetje verdelen, weet je, dat hij die drums kon spelen. En toen ben ik op de scratchy gegaan. Ja, ik heb gespeeld voor de bekende bands hoor. Fun Masters heb ik scratchy gespeeld. Ja. Nanga Sani, mi play Dravers Boys ook. En ja, baka dat zijn we La Rousse begonnen. Ik ben eigenlijk de eerste man van La Rousse. Voor de eerste minuut was ik er al. Ik kan alle de man
mag wel gezegd worden. Mikaar alla de man Fularouche komt bij elkaar, weet je wel. Samen met Kali en met Mikey. Ja, samen met Gerald Landfreur. Ja, cool. En Michael Ronde. En big up, ja, me want big up Isaac ook toe. Isaac Menso. Ja, met Larouche. En ja, daarna heb ik voor Larouche gespeeld en daarna voor Lakas. Big up alle de man dat die, ja. Oké, yes. Ja. En wanneer ik hoor Larouche is hier onvergetelijk in Suriname wanneer het komt op. En soms komen ze minder moe. Is dat toch? Sorry, minder jaren. Toch weet ik dat ze komen en ze komen eind van het jaar. Is dat toch? En het is altijd een succes wanneer het gaat om Larouche hier in Suriname. Misap een tijdje ben je een beef bij de tussen. Ano een beef? Toen weet ik beef, dat weet ik about Pokusani, maar tussen Lakas en Larouche. Is dat toch? Wat ik kan vertellen over dat historie dat hij? Een beef ik kan verstaan, maar man, onder een negatief ding, maar meestal een beef Theo. Je gaat naar een restaurant en je bestelt een beef. Dan is het altijd lekker, hè? Dus nadat ben je een beef. Zo, ik als je een beef tussen Larouche en Lakas. Heel lekker gewoon in combinatie. De man dat altijd bij roken. Snap je? Dus ja. Ja. En net speelde je een song en we hadden een voorgesprek en we hebben gezegd luister umcha oude gona ding artiesten gona ufesi. Isabi omdat hier in Suriname tenminste tot zover usitak a waardering no de so many isabi toch het laat nog te wensen over. En wat is je mening daarover? Ja, eigenlijk me vind ik dat daarom ben ik ook blij dat ik de kans krijg om een beetje over mezelf te praten. Maar meestal dan denk wat ik zie hoor, is vaak dat wanneer er legends, muzikanten, hè, grote muzikanten, de Malik Dagaso, Roy Peroti ook weer. Ik kan zoveel noemen, want er zijn een paar heen gegaan. Ik moet hele niet vergeten, Resti van Lakas. Ja, en recentelijk overleden. Hè? Ja, klopt. En sorry if me vergeet wat toen me vergeet wat lonef kari, maar me no makar de allemaal, want het zijn veel. Maar meneer, je breek even. Thanks stationeren, thanks. Dus dan nou dat in berekenen dat hij, kijk wanneer, ik heb gezien hè, dat wanneer legends in leven zijn, hè, muzikanten, dan worden ze niet zo erg geëerd, weet je. Er wordt wel van ze gehouden, maar ja, ik denk ze kunnen best een pluimpje meer krijgen, weet je, en verdienen, weet je. Vos de man, weet je wel. Not de moro, laat me het zo netjes zeggen, weet je wel. En ik vind dat er een beetje beter daarmee omgegaan mag worden in de Surinaamse samenleving, weet je. En ja, pas wanneer ze er niet meer zijn, weet je. Pas wanneer ze niet meer in leven zijn, dan desmaaigo eerdema, weet je. En dat vind ik dan een beetje jammer. Want die persoon wil er ook bij zijn, weet je. Met andere woorden, dat me appreciëren toepchin zo isabi. En Sami wan tak even, volgens mij vergeet hij. Emro Luan, je me wan big up. Hey, I'm een artiest. Me wan Emro Luan, meneer Emro Luan. Ja, de legend, isabi. Mi wan gewan valk big up. Mi go lukaman na Sani, mi go bezoeken na Asiana. En dat ook bij takswitori, want mi nou een fan van altijd vanaf mi nap Chimboy. De ouders mi bedrijf de plaat van en zo en baka dat misrep bedrijf de plaat van. En dan mi go bezoek aan man. En dan mi na meneer raken in de praat, aan de praat. En dan abigin singi, ubigi singi. Da abigin singi mi tak sang. Je singi bon ete man. Da tak ya man. Man tak ya we mi saba singi ete ama tak mi tak ina sawa go na wa studio. Da di mateng mi nangen mo pona wa studio atak meteen ja. Weet je wel, en die man kan nog heel goed zingen, weet je. En zo bedoel ik het, weet je. Dus ik kijk zo van, die meneer is in leven, weet je. Die man is een legend, laten we hem eren, weet je. Ik wil hem eren, weet je. Dus dat Nasani. En eigenlijk wil ik ook eventjes een rapje doen als het even mag. Ja, sowieso. Sowieso.
Nee, maar ik moet dit toch even zeggen voordat je begint. Imro Loanju, nou masang eigenlijk op Akaseko ook toe in Suriname. Isabi Soul ook toe, hè? Isabi en als je naar zijn liederen luistert, dan ja, het is onvergetelijk. Isabi toch? Onvergetelijk. En de man die me vindt ook toe, Samuskisa Isabi, de man like Erwin Bouterse ook toe, alla de man dat die Oscar Harris. Isabi toch, alla de man dat na de man sa kapapasiguno na visi, sa eigenlijk ja, pe u kondoro no de. Maar je wilde verder iets doen ten ere van? Ja, ter ere van mijzelf eigenlijk. Ja, oké, let's shoot. Mag ik de mic lenen? Mensen praten veel, maar ze hebben geen idee. Want ik ben een Libby legend en een baas in de game. Mijn naam is Florida. Ik ben de eerste flowrider, niet die van Amerika. Hahaha, ik heb niks te maken met je, ja. Hou je mondje dicht en ga buiten spelen, ja. Ik zeg je nog 1 keer, kom niet meer me betellen. Want ik ben een specialist als het gaat over de danshal. Oké, yes I. Let up, stand by. Florida better recognize. Yes. 100%. En Florida, eigenlijk ibang kwam flow. En laten we toch komen op je song. Toch? Die song die Suriname, ik weet, je had een song met je zoon, Kuno toch? Dat is Doe je best op school, volgens mij something like that. Diploma, ja. En het was heel populair. En toen kwam je met die kanjer. Huno be sabino, takakukles dorono, mekosine. Inobe sabino, taki ku plus dorono, te adoro ina dansa daika sabita kego, ikashideng. Wee, yes I. Yes. En als ik het goed heb, is deze song gemixt door DJ Chucky. Ja, dat klopt, dat klopt. En die is een kanjer. Weet u dat die liederen nog steeds in Suriname worden afgedraaid? Ja. Deze, daar wil ik even wat erbij zeggen. Deze met kennis naar Kenny B, was iets jaren geleden. Contact 2012 ongeveer. Daar met kennis naar Kenny B, dan tegen Kenny B, tak luko mi ben meka poku disi dan sorry tapa YouTube. Daar Kenny B tak sang. Dat schrik ik zo dat. Na using apoku disi boy. Amatak mij nog karine in apoku, weet je wel. Moest je wel doen, zei hij, want niemand weet dat jij het zingt, ja maar ja. Maar na mij, dus ja, dus dat hij. En ja, Kenny B wordt goed geëerd hier. Ik zie hem op mooie grote foto's en zo. Laatst me bij Wakap Sadja, daar bij over Kenny B dan tijden, maar dat. Iwan komt bel Kenny B even, dan bel Kenny B, dat tik op direct. Dat de man betak nang man, de man breed zo te, ja. Leuk. Maar wat heeft gemaakt? Juist. Maar wat heeft gemaakt? Ja, Omraad BDB. Florida, maar wat heeft gemaakt dat eigenlijk die song een number 1 position hier in Suriname is overal in de club, vooral is Apoku 100. Maar wat heeft gemaakt dat je nooit verder bent gegaan op die tour? Of tenminste op die share? Luku, ik kan go door op de dat het kan heel makkelijk. Maar ja, ik weet het eigenlijk niet, Jere. Kijk, ik ben hier, weet je, en mensen kennen mijn telefoonnummer. Die kunnen me gewoon bellen om te vragen om... Maar die voice van je? Weet je. Ja, wat zei je, sorry? Voice van je? Ja, die voice van me, ja, het is belangrijk. Ja, maar een factor belangrijk toe, hè. Ja. Taki... Lukulek van mij denk ik, meneer actie, meneer Loanju Kogo naar studio. Zo kunnen mensen me ook vragen, weet je, van hey, wil je een beetje komen optreden of wil je wat doen, weet je wel. Maar ja, het moet je gegund worden, Isabi. Maar de flow is lai. Milanga de flow is. Sorry, mi no kotimo voor Milanga de flow is. Maar flow ook kon, want mi nu bent zo en sometimes minanga Jonna is het en kon nanga Branco, nanga Bernie, Donnie, als zo'n voel stoffie, Jeremy, stoffie. En ik bereken dat ik Oelaina gaan vloot, maar Sani ook kon, want we zijn pas begonnen, hè? Maar nu pas begint die band een beetje te wandelen. En dat kon dan Sani, weet je. Maar Bilaina gaan vloot, maar ik wil ze niet, zeg maar, van tevoren gaan zingen. Want anders vrees ik dat ze een beetje over worden genomen of dat er een woordje uit genomen wordt. Want ik heb het vaker meegemaakt. 100%. En als we kijken naar de muziek nu in Suriname, is dat toch? Terwijl we kunnen de
Ja, yo gwena? Oh, oké. Als we kijken naar de muziek in Suriname, sa je vindt voor kwaliteit? Kwaliteit, boem. Kwaliteit, ja. Ja. Ik vind het wel lekker lopen hoor. Ik wil geen namen noemen, maar ik kan wel een paar namen noemen. Maar die jongens... Je bent vrij. Ja, maar die jongens weten... Kijk, als ik één naam noem of twee en ik noem die andere niet, dan... Soms lastig. Dan is het lastig. Maar over het algemeen, 100% mi vind ik de boy de gevaarlijk boem bezig, ja. Bijvoorbeeld de boy zak me op laatst naar Holland, dacht dat mogen. Ik kan gewoon een Psycho bijvoorbeeld, kijk dan ga ik alleen Psycho gaan noemen, maar en nanga aboy sang knap nanga Kenny B, Tapa Bergi bijvoorbeeld. De Doro Dapena. Kater Karma, ja. Dat weet ik niet. Dat aboy dat de boy dat hij nou een helikopter bevrijden maar op pot dappen. Dus dat is ook een stukje Waardering? Ja, kwalificatie, hoe zeg je dat? Ja, dat ze kortom dat ze hun best doen om die videoclips zo mooi mogelijk te krijgen, weet je. Dat doen ze hun inzet bedoel. Ja, hun inzet, ja, daar doen ze echt hun best voor, weet je. Maar dan kan dit doen en die bijvoorbeeld, maar er zijn nog veel meer. Er zijn nog veel meer. Want de boy beshi bere, want de mi beshi ere, want blakka soort motorscooter no. Want boy aan rasta, na Flora, met Freud aan man, mama no jere mi, da jera Freud if mi jera. Maar a motor en be bar tranga toch jera Freud mi. Toch allemaal nog jere dat in berekenen dat ik kan berekenen dat o tranga aan motor of een geluid bede isabi, maar momentang wel tegen. 100%. Ja. Als ik kijk naar Nederland, Suriname, is muziek betaald in Nederland? Ja, het is betaald. Kijk, zo gauw je een broodje ervoor ermee kan kopen. Is het een broodje of is het een brood? Een brood, ja, kijk, als je een brood hebt en je snijdt het door het midden en je verdeelt het, dan krijg je broodjes. Snap je wat ik... Kijk, wat ik bedoel te zeggen, wie het kleine niet eert, is het grote niet waard, weet je. Men moet tevreden zijn met wat je kan verdienen daaraan, weet je. En ja, ik zoek niet veel of zo, het is gewoon mijn hobby, weet je. Ik ben blij dat er geld bij komt kijken, weet je. Isabi toch, dus... Als ik helemaal geen geld zou verdienen, zou ik het ook gedaan hebben. Zou ik ook muziek gespeeld hebben. Juist. We zien dat Surinaamse artiesten in de meeste gevallen de sprong willen maken naar Europa. Toch? Of naar België of naar Nederland. De manegua Curaçao, de manegua Aruba. Om daar verdere carrière te maken. Heb jij dat ook zo ervaren, dat Drape Moro Orsi? Nee. Ik heb altijd in Nederland gewoond, zeg maar. Ik kom altijd naar Suriname en ook met de denkie om voor compleet Poku Torie1 zo. Weet je wel, maar misapon loma hè. De man lek Jeff Poku niet bijvoorbeeld nou aan Holland. De man dat nou. Nationalist. De man dat nou aan go naar Emro Luwanyu ook toen niet. Abe kan go dan zo melang maar tegen me dat Suriname is van hem. Amana Sranan en hij blijft hier gewoon lekker. Ja, Suriname is lekker. Maar ja. Dus dat naast, alleen dat kan ik ervan zeggen. Ja, nee, 100%. Wat we ook vaker zien is dat bandjes in Nederland, vaker blijven ze bijeen. Maar hier in Suriname, tangalanga, abente boroko, isabi, de goede niet nagesproken, de like update, de man tanghore, generals, isabi to. Fayakare, hoe zeg je het in een mooi woord? Sana a geheim nem baka, dat de band rapen het tanghore instant. Nou, volgens mij, hoe het klokje thuis tikt het ergens ook, hè? Ja, want... Ja, je hebt mensen die veranderen van bandjes. Hè. Dan gaat het soms eventjes niet zo lekker. En de band, ja, dan moeten ze veranderen. Maar ja, er zijn altijd andere bandjes ook die wel staan te loeren op misschien een zanger of een gitarist of een muzikant, weet je wel. Dus sommige muzikanten zijn gewoon ook welkom in andere bandjes, weet je. En het is ook eigenlijk wel een beetje leuk om een beetje te veranderen van bandjes soms, weet je. Omdat die muzikant die doet dan ook ervaring op, weet je.
Weet je, snap je wat ik bedoel? Dus ja, dat is het een beetje. Duidelijk, Florida, ik weet niet als je nog iets hebt om te vertellen. En dat ik kan tappen naar een saxofoon, want dan hebben we lekker gesproken over de muziek van Suriname, hoe het is in Nederland en Suriname. En overal about de Pokumansa umus eer. Je sabi toch, want ik zeg, if de mano era bigiwang, like van you de jaso, dat de mano wa eer you ook toe. Dus er moet een begin zijn, je sabi toch, voor het proces dat die. Ja. Er is wel iets wat ik even wil zeggen, want er is een documentaire laatst uitgebracht op YouTube. En die gaat over La Roes en La Cas. En daar is mijn naam, daar zijn ze vergeten om mijn naam te noemen. Weet je? En dan, ja. Maar wat leest die Jonna, de drummer van de band Sometimes, Jonna. Want dia kona mi da tegi mi tak Florida luku amambe de na studio amambe de wan studio mi no ka sakarning maar da wan boy febo bede da pe wan bekende bangimang febo da Jonna tegi mi tak febo taki dat if usma etak over La Rouge nanga La Cas en den elkaar Florida ning. Dan begin opnieuw. Dan moet je opnieuw starten. Want je moet Florida zijn naam noemen in La Roes en La Cas. Winsva. Snap je wat ik bedoel? Dus ja, dat die wang. En ja, sami wan takete. Mi wan big up alle de muzikanten. Isabi, alle de matif mi, alle de... Ja, mi wan big up a band mi say kong, isabi toch? Sometimes, let up stand by, isabi toch? En ja, we want big up de legends, de man Sapsumana de man. En alsnog, ja, we want big up Culturu TV ook toe, Isabita. Het is altijd een eer hoor, want toen je me belde had ik echt zoiets van boy, mommy tanga man die zie. Want wie zei me ben jong en dan ben je een song. En ik heb echt zoiets van, ik ken je zoon ook, you know, Isabi aman play pokuja, zo miler sama via Jeur van Gom. Alla de man na Pokumano no de. Dus het was een eer voor mij, voor ka op je in Culturu TV. We hebben het interview gedaan, maar ik ben vergeten, want altijd like Pokumang, je zegt na big up go, Gides massa ondersteun you, isabitok in je Poku carrière. En nu de you aba okasi voor dati, isabitok de massa ondersteun you consofara. Ik ben vergeten iets te vragen, jong. Hoe oud bent u? Hoe oud schat je mij? 45. Doe er maar 10 bij. 55. Ano, Gersier, hè? Maar goed, zomaar naar de massa ondersteun you in de Poku carrière, Tino. Dat zijn er heel veel jaren, want fysiek kan de man ondersteunen, maar via de platen voeden naar de cd's, naar de geluiden of de man daar, mi arki-ding en dan mi draai-ding en dan mi take over en take leren uiting. Stoffie bijvoorbeeld, laatst heb ik ondersteunen even naar een studio, dus big up Stoffie. Isabi, heb ik een oefening even kon sani, isabi toch. En ja, big up alle de Pokumang, alle de muzikanten, alle de bands, Sranan en zo. En in het bijzonder, me want big up de team, me de Tiwang, Shemaya, Lux en Rafanio. Big up, love you. Yes. Maar ik wil toch zo vrijpostig zijn, want ik hoor geen vrouw. Een vrouw. No, de moet ik eerlijk, if me op vrouw, if me tegen dat me op vrouw of een vriendin, dan me lee. Ik ben lekker single. Helemaal single, jongen. En maar single mannen hebben ook vrouwen, toch? Moet ik eerlijk, no de me op zin even in mijn vrouw. No de dan met... En negatieve ervaring? Nou, ook positieve ervaringen. Amoxiptje zo. Maar ik ben even aan mezelf toe, eventjes, even rustig. Mr. Biwichi Miwang, isabi ama sweetie. If me want go links, dan me go links. If me want go rechts, dan me rechts. Isab sa me takito, zonder of spreek af. Smano de sang e wachti mi, isabi toch af sa mi. Tegen dat verteert dat me go zo, weet je wel. Dus no de met ik even rustig. Oké. Ik wil eventjes luku. Me nanga de chef mi bende, isabi toch. Tuanga afjari, isabi toch de betanami.
En bracht ik ze naar school al die tijd en zo, weet je wel. Heb ik goed voor ze gezorgd, ja, even. En nu zijn ze weer bij de mama terug, weet je wel. Ja, mijn accident heeft de vinden leuk, heeft mij gewoon naar vakantie even naar Sranan. Dat de tak, ja papa, je kan even gaan. Ga je ook dan naar Culturu TV? Ik tak, ja, ik ga gaan. Is dat weer toch? Daarom je want beginnen op. 100%, dat was een leuk gesprek hier met Florida. Origineel, Culturu TV nog steeds. Je kong pe nieuws en dat want ik weet jaren grofu lala. Zonder uien, zonder konenvloek, weet jaren sanikong. Men hem ook toen naar Oomraad, Isabito. Dus ja, de man dat jam kon in contact, Isabi, Dada Dodo. Laat me bij one of de mooi pangina de man. Dus Isab Sametaki toch. Dus ja, mi want tegen alles maar tak gewoon, ja, orasan, nee, is goed dame, is goed. Ja, is goed dame. Dada Dodo, of ja, dame, je hebt gaan leiden, jere. Je leidt me af, alsjeblieft. Ai, thanks jere, aboom. Ai. Ja, mi lees poer. Dit kan gebeuren hoor. Oké, met alle respect jere, ai. Dus ja, gewoon positief alles. Positief. Positief. Oké, dan gaan we hem dus dan afsluiten met een sayo trochi no degi desma. Trochi wang samisa trochi. Mo trochi wang gado singi fossi. Wat kerkliedje. Heer, gij vraagt geen aardse schatten, want wees tevreden met het kleine. Isabi. En baka dat ja, dat mo shootem zo op tien kaseko even. 100% and give him a big hand, Florida from the Netherlands, and he's gonna perform with his saxophone. Ja. En zoals u ziet, Culturu TV op locatie. En wij doen alle items, isabi, if na muziek, if na... 100% en de tweede week nou?
band. En zo heb je het gehoord hier van Florida. Rechtstreeks afkomstig van Nederland. Sang ja, Orupo Kumang. Sang ja, char asani wakaja sogi unu. Alstan Sanayong was hier op locatie. Eigenlijk, ja, we nakwam een saxofoon. En big up Iwan Esselboom weer. Big up Iwan Esselboom. Big up Iwan Esselboom. Duidelijke taal, Iwan Esselboom. Met die visie daarmee sluiten we hem af hier in de stad. Waar we een gesprek hadden met Florida. Rechtstreeks afkomstig van Nederland. En u hebt het gehoord, een beetje muziek. En ja, soms is het nodig dat we tjademan komt op een platform te ego about a music business in Suriname. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Culturu TV. Tam sabaka gang, de Canada pewang, ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturu nieuws, pas de vastrat is refbuntu. Unde baniu, sa def arkina nieuws. Culturu nieuws, pas de vastrat is refbuntu. Suriname zo een hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, bij a Creole, ja fans of Chini, isha idol in the stance of enemies. Gambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo begro, be wela fu wat I guess tak I go. Be korosi na ngale take blow. Yeah, be horde gia pina follow, be descapudi e si ja no wolo, be te dry de